Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor kunst. En daarom zijn 2 mensen aangeschoven. En ten eerste Linda Schot. Linda, van harte welkom. Dank je, Jan. Ja, en dan de deugd in het midden, Adrie Oosterling. Dat is de vraag. Van harte welkom. Dankjewel. Linda, kunst. Kun je er iets van vertellen hoe dat je als klein meisje daar al mee begon? Ja, als klein meisje was ik inderdaad veel aan het tekenen. En heel veel met krijtjes, pastelkrijtjes. En dat doe ik nog steeds. Oké. Dat vind ik ontzettend leuk om inderdaad je handen vies maken en door kleuren door elkaar te mengen. Toch tot iets te komen, zoals een portret. Mooi, daar gaan we het straks over hebben, want we hebben heel leuke items te bespreken. En Adrie, hoe ben jij zo in de kunst gerold? Hoe ben ik erin gerold? Nou, ik ben erin geboren. Dat was eigenlijk, ik had een moeder die altijd zong en een vader die altijd liedjes maakte en allerlei ensembles had. En ja, ik vind mezelf, het heet hier kunstenaar, maar ik vind mezelf meer een ambachtsman eigenlijk hoor. Dus ik vind dat ik een ambacht beoefen. Ik schrijf teksten, die zet ik op muziek en die voer ik uit. En als je natuurlijk in theaters komt, dan word je onder de noemer kunst geplaatst. Dus voor mij goed, maar ik zie het meer als een ambacht voor mezelf. Lekker aards. Ja. En Linda, welke opleiding heb jij daarvoor gevolgd? Ik heb de Academie voor Schone Kunsten gedaan in Sint-Niklaas. Daar heb ik modeltekenkunst gedaan en portrettekenkunst. En ook nog heel wat, hier en daar wat cursussen om aanvulling te doen op technieken. En ja, zoals eitempera heb ik in Londen gevolgd. Ook nog? Ja, ik wilde graag goed onder de knie krijgen hoe dat ging met een eigeel. Dan schilderde je met eigeel en wat pigment alleen dat. En er was een kundig iemand toevallig in Londen, dus ja, dan reis ik daar naartoe. Zo? Ja. Ja, dan ga je die kunst achterop ja, en dan inderdaad. om je verder te ontwikkelen. En Adrie, opleidingen? Nou, ik heb eerst onderwijsopleiding gedaan, daar zit ook al een beetje muziek in, maar ik ben naderhand nog naar het conservatorium gegaan. Heb ik eerst schoolmuziek gestudeerd om les te kunnen geven. Dan krijg je natuurlijk ook instrumenten en zo. Maar dan heb ik ook nog zang gevolgd, hoofdvak zang. Eerst klassiek en dan ben ik ook nog even een paar jaar bij Hetty Blok in de leer geweest. Dat was dus meer de kleinkunstkant. En dat is dan meer in media, in de nationale media? Hetty Blok? Nou, Hetty Blok. Die ken ik, hè, toch? Ja, die van ja, zuster, nee, zuster en zo. Hè. Oh, ja. Maar die gaf ook les. Dus ik ben bij haar aan huis gewoon geweest om allerlei dingen te leren. Zo, super zeg. En ondertussen was ik dan al begonnen. Ik vind dat je het métier toch moet leren. Je kan wel naar een school gaan, maar je moet het leren door het te doen. Ja. Dus nu ben ik 35 jaar bezig en sommige dingen lukken. Sommige dingen, ja, niet te bescheiden. En Linda, waar woon jij nu en van waaruit werk je? Ik woon in Heikant en ik werk ook vanuit thuis. Ik heb een eigen atelier wat heel fijn is, waar ook mijn kacheltje staat en wat ik in de winter lekker aan kan steken en bijzitten. En ja, ik schilder dus eigenlijk dagelijks. Oké, in de Heikant dan in het atelier, ja. Ja, en ja, Adrie, voor jou hoef ik het eigenlijk niet meer te zeggen, maar vertel toch even voor de mensen die bijvoorbeeld in de huisjes zitten, ja, Adrie Oosterling, waar kunnen we die bereiken? Nou, in Groede. Ik woon in Groede en daar werk ik ook. Ik werk natuurlijk ook veel buiten de deur. In de maand december ben ik nu zondag nog even 1 keer thuis voor een kleine voorstelling en de rest is buiten de deur, een voorstelling of 6. Maar ik woon in de Twee Duiven en daar werk ik ook. Dat is mijn huistheater, dat is mijn broedplaats. Daar maak ik ze en daar ontvang ik ook mensen. En dat is in het Slijkstadje. En dat is in het Slijkstadje in Groede, in het Vlaamse erfgoed, ja. En Linda, doe jij nog veel dingen buiten de deur? Ik heb gehoord van een tentoonstelling in Hengsdijk. Vertel. Ja, dat was afgelopen weekend. Dus dat is een jaarlijkse tentoonstelling, wat nu het 22e jaar alweer was. Ja, dat is dus het laatste weekend van november, hè? Het laatste weekend van november. En toen ben ik weer eens naar buiten gekomen. Ik ben nu aan het trachten toch wel een collectie op te bouwen. Op verschillende metalen waar ik nu mee bezig ben. Op koper, op staal, om met olieverf op verschillende metalen te werken. Dus heel veel naar buiten kom ik nog niet, maar over een paar jaar ga je veel van me horen. Oké, maar je hebt ook een aantal schilderijen gemaakt. Ja. Daar kunnen wij foto's van laten zien. Ja. Kun je een aantal noemen? Ja, die ik het allerlaatst gemaakt heb, dat is de Cavallo Rosso, zo heb ik die genoemd. Het rode paard. Ja. Ik
ben in Florence geweest dit jaar en mijn oog viel op de Neptunusfontein, die ook pas gerestaureerd was. Dus die marmeren paarden, die sprongen er ook echt uit, die gaven gewoon licht als het ware. Dus ja, toch naar de hand van foto's natuurlijk, want je kan daar door de drukte tegenwoordig in de Italiaanse steden niet meer zo makkelijk even zitten klopt. En een schetsje maken. Dat is wel jammer. Maar goed, ik heb het toch thuis allemaal verder kunnen uitwerken. En ook op koperplaat gemaakt. Ik maak ook gebruik dat je het koper ook blijft zien. Het heeft een beetje een spiegeling. En daardoor krijg je ook een beetje een ruimtelijk effect. Alsof die paarden eigenlijk daar staan, 3D. Ja. En kun je nog een paar schilderijen noemen dan? Ja, van Rembrandt heb ik onlangs een schilderij nagemaakt. Nou, eigenlijk niet een origineel van Rembrandt, een schilderij, maar een ets juist. Dus ik heb een ets van Rembrandt, dat is natuurlijk zwart-wit, omgezet in kleur, ook op een koperplaat. Okay. Ook met het idee van, een ets wordt op koper gedaan, wordt erin gegraveerd. En ik heb dan getracht toch wel de olieverf kleuren van hem een beetje aan te houden. Ja. Want techniek is toch ook wel iets waar ik een grote passie voor heb. Om dat allemaal uit te zoeken, zelf mijn olieverven te maken. En ja, er komt altijd iets meer bij kijken als alleen eventjes een schilderij maken, maar ook de verdieping. Ja. Waarom? En nog enkele schilderijen? Ja. Iets voor Den Haag had je ook gemaakt, dacht ik? Ja, het is niet voor Den Haag, maar het is naar aanleiding van een tentoonstelling. Had ik een schilderij gemaakt van een dame in een groene jurk. En dat is ook het kopergroen wat ik gebruikt heb. Dus eigenlijk door middel van zuren haal ik die kopergroenen eruit, uit de koperplaat. Dat is een giftig iets, kopersulfaat. Ja, er zit arsen in ook? Nou, kopersulfaat is geen arsenicum. Nee, maar in die jurken, vroeger deden ze, dat is eind 1800 geweest, is er een periode geweest dat ze hele mooie groene jurken wilden, de dames, om naar het bal te gaan. En daar deden ze inderdaad arsenicum in. Ja. En andere sulfaten. Er zijn heel wat dames aan gestorven. Ik wou net zeggen, ja. Er zijn heel wat dames aan gestorven, ja. Ja, zo was die tijd natuurlijk. Hè. Als het mooi zijn, gebruikten ze giftige stoffen, alleen ze wisten het nog niet natuurlijk. Nee, inderdaad. En dan geef jij die uitdrukking in die... En ik probeerde deze mevrouw een beetje triest te laten kijken van, ik ben naar het bal geweest, maar mijn gezondheid. Mijn gezondheid. En dan 200 jaar in Vlaanderen? Ja, 200 jaar in Vlaanderen heb ik een portret gemaakt met een torso eigenlijk. Een man, mijn man toevallig, zijn torso. met een Zeeuwse broekriem erop. En daarin heb ik Zeeuws-Vlaanderen gekrast in de broekriem. Ja. Dus je kan van de ene kant naar de andere kant. Oké. Ja. En dan straks komen we natuurlijk op het laatste schilderij, maar dat houden we nog als verrassing, hè? Ja, toch? Zeer zeker. Nou Adrie, je bent nogal intiem, maar jullie zijn familie, hè? Wij zijn familie. Vertel. Ik ben heel trots op Linda. Ja, weet je, toen ik op het beeld zag zo net, Linda die lijkt echt op leden uit de familie Oosterling. En haar moeder is een Oosterling, haar moeder en ik zijn volle nicht en neef, dus zij is een nichtrelatie. Helemaal goed. Vind het gewoon fantastisch. En kun je nog iets meer vertellen over de familie Oosterling? Dat past niet in één programma. Nee, ik moet wel zeggen, Oosterlingen zijn heel creatief dikwijls. Dat zit echt aan die kant in de familie. Haar oom bijvoorbeeld was een hele goede tekenaar. Haar opa was een hele goede muzikant. En ook in andere delen van die stamboom, dan zie je mensen die schilderen, tekenen, spelen en zingen. Ja. Van alles wat met viltwerken, noem maar op. Het is heel apart. En het wordt ook gestimuleerd, hè? Natuurlijk van alle kanten. Hè? Ja. Nou, het is in mijn familie zo geweest dat er altijd muziek was. Okay. Dus daar word je als kind dan mee groot. En dat vind je dan heel vanzelfsprekend. Ik wist helemaal niet dat ik dit zou gaan doen. Heel lang niet hoor. Ik weet nu nog maar sinds een jaar of 10 wat ik wil worden eigenlijk. Dat is helemaal laat. Ben ik erop uitgekomen dat dit het was. Ja. Maar de stimulerende omgeving is natuurlijk wel heel, heel belangrijk. Ja. Hè? Dat er nooit iets raar gevonden wordt dat je al instrumenten kunt gebruiken. Die waren overal in huis. Ja. Ik ben begonnen onder het dressoir van mijn moeder. Dan was ik nog zo klein dat ik niet bij de banjo en de viool mocht.
Oh ja. Maar ik deed het dan toch en dan was ik nog zo klein dat ik onder het dressoir paste. Dus dan kan je het wel nagaan. Dat is echt al even geleden. Maar ja, zo is dat gegaan. En ik ben altijd muziek blijven maken. De ene periode wat meer dan de andere. Maar op school heb ik natuurlijk ook veel aan muziek kunnen doen. Doordat ik groepen leerlingen had die in musicals pasten. En die schreef ik dan met een collega uit Amsterdam. Schreven wij musicals en die voerden we dan uit. En in de jaren 80 zo'n beetje ben ik aan eigen theaterprogramma's begonnen. Dus ik schrijf nu per seizoen eigenlijk een vernieuwprogramma. Dus als er 25 nummers in een programma zitten, dan is er altijd 10 tot 15 nummers nieuw. En de mensen moeten ook iets kunnen herkennen, dus dat zit er dan ook in. Maar ja, de thema's veranderen natuurlijk. Hè. In het begin, in 1985, dan ging het allemaal over Zeeland. Ja. Dat is dan je directe omgeving. En dat verandert dan. Dus in de loop van de jaren is er veel ander materiaal bijgekomen. En ook actueler materiaal. Er zit altijd wel een toets Zeeuws in natuurlijk. Zeker als ik voor toeristen speel. Ja. En ook altijd wel iets in dialect, maar niet overwegend. Ik speel, nou, zeg maar 80% Nederlands of 90% en 10% dialect. Ja. Misschien volgend jaar anders, want volgend jaar bestaan de 2035 jaar. Dus ik denk eraan om misschien een heel dialectprogramma te doen, maar dat weet ik nog niet. Nee. Oké, nou ik heb jou al verschillende keren op zien treden. Ook in Hulst, bij Hulst Cultureel. Ja, ben ik ook geweest, ja. En dan natuurlijk ben ik ook in Tweeduiven geweest. En wat dan zo leuk is, als ik dan jarig ben, dan krijg ik een cadeautje van mijn vrouw om samen naar de Tweeduiven te gaan. Kijk. Dat is goed, hè? Linda, doe jij ook zoiets? Ja, inderdaad. Mensen kunnen een portret bijvoorbeeld aanbieden aan een kennis of een vriend of een oma of vriendin. Ja. En dan kunnen ze bij mij inderdaad een portretbon of in ieder geval een soort kortingsbon krijgen om een portret aan te schaffen. Heel goed idee eigenlijk. Hè? Ja. Doe je ook familieportretten, dat er meer gezichten op staan? Ja, ook natuurlijk. Ja. Portret. Ja, ik heb toevallig ook een portret onlangs gemaakt van een oma met haar kleinkindje, met een babytje. Ja, ook en ook van een hartsvriendin uit de hoek? En van een hartsvriendin, die is net als ik 50 geworden dit jaar. Gefeliciteerd. Dank je. En zij is een goede fotograaf. En ik heb haar geportretteerd met de camera in haar handen op een aluminiumplaat. Helemaal goed. Ja. Leuk joh. Ja. Zijn er nog dromen voor 2020, Adrie? Kijk je naar mee? Ja, ik blijf altijd dromen. Er zijn nog steeds dromen. 2020 wordt dus een apart jaar. Dus ik ga met de trio's waar ik in speel. Ik speel in 2 trio's Noem ze even, want dat is wel leuk. Nou, het ene trio heeft een naam. Dat is Lienen aan Locht. Dat speel ik met Maaike en Marta Roelofs. En daar gaan we... volgende week beginnen we aan het instuderen van een nieuw programma. Dat gaan we proberen in 2020 te doen. En ik speel ook met Inge Zutterman en Jozef Sercu in Vlaanderen. Daar hebben we een aantal programma's mee gedaan, ook in Vlaanderen. En die wil ik ook weer eens bij elkaar fluiten, want ik wil graag met die trio's ook werken in dat jubileumjaar. En ook met Peter Baartmans. Peter Baartmans is de begeleider van mijn opnames. Ik begin nu in mijn latere fase van de carrière, zou ik maar zeggen, begin ik de behoefte te voelen om te documenteren. Dus ik begin nu opnames te maken. Dus ik heb dit jaar 5 nummers opgenomen. Vorig jaar heb ik een kerstcd'tje gemaakt met Vlaamse kerstliedjes. Het was op verzoek van een uitgever in Brussel. Dus het zijn allemaal Vlaamse tekstjes geworden. En Peter Baartmans die doet dan de opnames, want die is dus topspeler bij Yamaha, moet ik zeggen. Van hem, Yamaha, wij zouden zijn Yamaha, maar Yamaha. En nou, die komt met zijn instrumentarium naar de Tweeduiven en dan nemen we dat daarop. Dus met hem hoop ik volgend jaar ook een concert te doen als die kan, want die is veel in het buitenland. Maar... Dus dat zijn een paar dromen, maar ja, de gewone dromen zijn natuurlijk dat we gewoon normaal kunnen leven. En ja, daar geniet ik enorm van. Ja, ik zie het. Ja, prachtig. Ja. Linda, jij nog dromen? Ik ben verder aan het gaan. Ik ben een droom gestart om een collectie op te bouwen. En ik ben nu, ik wil alle 12 sterrenbeelden gerealiseerd hebben. En hoeveel ben je al? 6 heb ik er al klaar. Zo, al op de helft. Ja, mooi. En omdat ik toch met veel metalen bezig was om op te schilderen, heb ik die, ik las ook ergens dat ieder sterrenbeeld zijn eigen of haar metaal heeft. Dus bijvoorbeeld bij de ram hoort staal, ijzer, bij de weegschaal hoort koper,
bij, ja, zo kan ik doorgaan natuurlijk. En heb je dat zelf bedacht of haal je dat ergens uit? Nee, dat had ik in een boek gelezen en Oh. ook nog verder uitgezocht. En net zoals ze wel eens zeggen dat bij een sterrenbeeld ook een bepaalde steen hoort, een edelsteen Ja, of een kleur hoort er ook een metaalsoort bij. Ja. Dus dat ben ik nu aan het realiseren om op die metalen het sterrenbeeld te krijgen. Helemaal goed. Dus Nou. nu heb ik er 6, op naar de volgende 6. Ja, maar, Goed, hè? Ja. maar we hebben nog een ster. Nee. Ja, Ja, een ster is geschilderd Nee. door Linda. nee. Ja. Kom, laat maar even zien. Even aan de camera. Kijk, Alle mensen zeg. is goed hè? Linda, dat we dit nog mogen meemaken. Ja. Hè? Dat is toch wel. Ja, en die geweldig? hoed, hè? ja. Ja, dat hoort gewoon Ja, eigenlijk bij het beeld. fantastisch. Fantastisch. Maar zie je die uitdrukking zo? Het is gewoon een oudelijke man, vind ik. Ja, dat laat ik allemaal aan jullie hoor. Ja, nee, maar dat kun je zelf moeilijk voor je. Of ik oorlijk ben, dat... Nou, maar Nou, ik haalde hem op vanmiddag toevallig bij de lijst te maken. Oh ja, En die zei, ja, die man die straalt een lach uit. die straalt een lach uit. nou, zullen we Nou, het dan mee kijk. Het is goed dat een ander het zegt, want ik ervaar het niet altijd zo, moet ik zeggen. Maar ik heb het wel meestal goed naar mijn zin. Ja, Met- ja, hè? Zullen we het daarbij laten? Ja, fantastisch. prima. Nou, Oké. beste mensen, dit was weer een rondje Zeeuw-Vlaanderen van de kunst. Wij danken jullie allemaal natuurlijk voor het kijken. En bovendien onze gasten Linda. Ik ga Ja. jou geen hand geven. Ja, dat want kan dan, nog. kan-